Vandaag gaat onze reis naar Seeheim. We gaan daar de camping bezoeken, de Hollandische Hof, een 4-sterren camping die gerund wordt door enthousiaste Hollanders. We gaan vanaf Bonn, rijden we eerst naar Koblenz en vanaf Koblenz gaan we langs de Mosel rijden richting de camping. Een zeer mooie route. Het is vandaag wel een beetje bewolkt weer en een beetje nat en een beetje koud. Maar ja, dat mag de pret niet drukken, want het is onze eerste reis weer sinds we de camper terug hebben nadat die gerenoveerd is geworden. Langs de route vinden we allemaal prachtige oude gebouwen en er zijn ook twee beroemde kastelen, zoals het Rijksburg Kochem en Burg Els. En natuurlijk ook langs deze route vinden we heel veel wijnhuizen en wijngaarden. Dus het is lekker om te stoppen om af en toe ergens op het terrasje, dadelijk van de zomer weer, een wijntje te kunnen pakken. Nou, we komen bij de camping aan. Dan gaan we zo meteen naar rechts, rijden we de camping het pad op. Nou, op het eerste blik lijkt het allemaal prachtig in orde te zijn. Mooi verzorgd. En kijk, hier links hebben we al een restaurantje. Begint al goed. Het zal helaas nog wel gesloten zijn. Dan rijden we nu langs de receptie. We zullen iets doorrijden, want anders kan niemand er meer langs. Ik zie hier links al enige servicegebouwen liggen. En hier staat het bordje stop. Dus hier gaan we stoppen en dan gaan we ons inchecken. We hebben ons ingecheckt. We betalen voor deze nacht €19,50 voor 2 personen in de camper. Zoals je ziet, mooie verharde plekken. En ik denk dat ik even de eigenaar ga opzoeken, want ik kan ons een hoop vertellen over deze camping met alle faciliteiten die deze camping ook heeft. Hallo allemaal, ik ben Mario Hermsen. Samen met mijn vrouw Jeannette Hermsen zijn we sinds 22 jaar eigenaar van camping Hollandische Hof. En we hebben een camping die zich met name richt op de wat oudere gast die hier zijn vrije tijd wil verbrengen. We hebben naast een mooi in de natuur gelegen camping waar je prima kunt fietsen, wandelen en van alles en nog wat ondernemen en bezoeken. Ook een camping die u ook in de staat stelt om bij een wijnboer een wijntje te gaan proberen. We hebben 5 keer in de week een wijnproeverij. Daarna organiseren we wandelingen en nog veel meer anders. En we hopen dat u onze camping een keer bezoekt en dat u dan erg naar uw zin zult hebben op camping Hollandische Hof aan de Mosel. Op deze prachtige camping bevinden zich 251 staanplaatsen met een verharde ondergrond. Er is ook nog een apart stuk waar je tenten neer kan zetten. Op dit kaartje, het rode gedeelte, daar bevinden zich alle servicegebouwen en aan de andere kant daarvan is er een haventje waar je eventueel je boot kan aanleggen. En aan de kant van de haven, daar bevindt zich een pad en daar vinden we een afvoerplek voor de campers. En daar kun je ook namelijk schoon water innemen om je tank weer te vullen van de camper. Nou, dan gaan we maar eens even een wandelingetje over de camping maken om te kijken hoe dat eruit ziet. Deze camping heeft extra grote staanplaatsen, zoals campers zoals wij die hebben. Onze camper is 8,33 meter lang, 2,33 meter breed en zoals je ziet hebben we voldoende ruimte. Stroom is voorhanden, we zijn niet aangesloten omdat we genoeg eigen capaciteit hebben.
maar dat kost ongeveer zo'n 55 cent per kilowatt. Voor de kinderen is er een leuke speeltuin aangelegd en hier zien we de ontzorging en verzorgingsplek voor campers. Een prachtige bijkomstigheid is, als je je eigen boot hebt, dat je die mee kan nemen en hier in de haven kan aanleggen. Deze camping die houdt ook rekening met mensen die wat minder mobiel zijn. Voorbeeld is bijvoorbeeld deze toilet. Voor de rest is er heel veel aandacht voor hygiëne. Alle toiletten, wasbakken, het is allemaal kraakhelder en ziet er allemaal fantastisch uit. Er zijn ook voldoende douches. En een douche, dat kan door middel van douchemuntjes. En deze zijn te koop voor 1 euro per stuk bij de receptie. Het cassette toilet is een speciale machine die je cassette volledig van binnen reinigt. Dit is beschikbaar voor 2 euro per keer. Daarnaast hebben we een Nederlandse supermarktje. Hier vinden we allemaal Nederlandse producten. Onze potjes hak, onze pijnenborgkoek, Unox blikjes en natuurlijk de pindasaus, het toch Jan bier en nog vele andere Nederlandse producten tegen hele normale prijzen. Buiten de camping zijn er ook best wel een aantal dingen te bezoeken. Zo zijn er een aantal wijngoederen en bevindt zich ook nog een Romeinse grafkamer met een prachtig uitzichtpunt vlakbij. En nog vele andere dingen die we kunnen doen. Daarvoor verwijs ik je dan door naar de website van de camping. Daarop is te lezen wanneer er verschillende activiteiten plaatsvinden in de buurt. Als je nog enige informatie mist in onze video, schrijf in het commentaar hieronder wat je precies gemist hebt, zodat we in onze volgende video dat mee kunnen nemen. Nou, voor de rest, dit was ons reisverslag. We gaan even lekker barbecuen. Alsjeblieft, vergeet niet te abonneren, dat helpt ons heel erg. Een duimpje, daar zijn we gek op. En bedankt voor het kijken.